Hallo iedereen en welkom bij toch gewoon alweer een nieuwe review van Rennie's Bierblog. Het zijn er nou zoveel, maar blijf leuk, hoop ik. Vandaag weer een biertje die is aangeraden door de Bieromaniac. Een biertje bij het uiltje, een Nieuw West Double IPA. Komt met 8,2% alcohol. En ja, het is een beetje een misdadig lekker biertje, of althans daar hoop ik op. Maar ja, aangezien het een aanrader was, moet ik wel eerlijk bekennen dat ik het niet helemaal op een, hoe heet dat, op een neutrale manier ingaat. Omdat ik er toch wel heel erg nieuwsgierig ben. En tevens, ik heb eigenlijk nog niks gehad van het uiltje wat me echt, ja, sowieso niet tegenstond. Maar ook niet dat ik dacht van nou, ja, is dit het, ja. Ze weten er altijd wel iets leuks van te brouwen, dus zeker benieuwd naar. Dus ja, ik zou maar weer zeggen, we gaan niet verder lullen, maar we gaan hem drinken en we gaan hem reviewen en hopelijk weer een hoog cijfer geven, want dat zal toch wel heel leuk zijn. Nou, terwijl ik hem inschenk, ruik ik zelfs het aroma hier al. Hele fruitige hop. I like it. Nou ja, even kijken, anderhalf vingertje schuim, ja, mooie blonde kleur, valt weinig op aan te merken eigenlijk, en de aroma's zijn. Ja, inderdaad heel fruitig, wat ik ruik is, het eerste is mango slash ananas, misschien een tikkeltje grapefruit, het is in ieder geval een heel fruitige IPA kan ik, of Double IPA, Nieuw West Double IPA. Wat die Nieuw West inhoudt, weet ik niet. Weet ik eerlijk gezegd niet precies, want ik weet überhaupt niet of ik ooit een Nieuw West op heb. Je hebt tegenwoordig zoveel verschillende Double IPA's dat ik het ook allemaal niet meer weet, joh. Dat wordt verwarrend. Maar goed, ik ga er gewoon vanuit dat het een goede Double IPA wordt. En voor de rest zien we het wel. Cheers! Zo, ook super fruitig in de smaak. Super fruitig in de smaak. Zelfs iets van perzik wat ik proef. Maar ook wat ik zei, die mango, die andere sterk ananas ook. Ja, zo. Ja, alcohol is trouwens niet echt te merken. Je drinkt hem best wel makkelijk weg. Maar dat is omdat het frisse bieren zijn. IPA's zijn gewoon lekker fris. Dus ja, dat is vaak zo. Hele fijne bitterende afdronk. Zelfs iets van sinaasappelschil, ja. Heel fruitig. Het lijkt het, ja. Ik vind hem, wat ik hoopte, is ook uitgekomen. Licht zoet, maar meer een beetje fruitig zoet. Zeker niet suikerzoet, godzijdank niet, want dat zou me echt verpesten. Maar gewoon aangenaam, fris, zoetig. Ja, en die bitter blijven ook lekker hangen, maar dat verwacht ik ook wel met IPA. Of tenminste, dat wil ik ook gewoon met een IPA. En met een Double IPA, en met een Nieuw West IPA, en met een Nieuw England IPA, en al die IPA's, ja. Maar ja, ik hou er wel van. Hij is zeker niet kruidig. Sommige IPA's gaan echt naar de kruidige kant. Dit is echt een fruitige IPA. Dus als je in de mood bent voor een fruitige IPA, of binnenkort zelfs hopelijk in het zonnetje, op dit moment is het nog te koud buiten. Maar dan zeker een keer proberen. Ik vind hem alweer geslaafd van het uiltje. Uiltje en IPA's gaan duidelijk wel goed samen. En ja, dat logo wil je toch ook gewoon hebben. Ik bedoel, kom op. Ja, logo. Ik zeg iedere keer logo, maar ik bedoel het artwork, het etiket. Ja, we gaan door naar het eindcijfer. Oh, dan moet ik hem weer pakken. Ik geef deze El Patron Double IPA, Nieuw West Double IPA, van het uiltje, een
Ja, wat mij betreft. Alweer een 8. Alweer een 8. Ja, ik vind het geweldig dat ik 8 kan blijven uitdelen. Ik weet niet of mijn bierblok er geloofwaardiger op wordt met al die 8 van de afgelopen tijd, maar het is lekker. Ik geniet. Ja, ik bedoel, wat wil je nog meer in het leven? Ik bedoel, wat wil je nog meer van een lekker IPA? Laat me zeker even weten wat jullie van het bier vinden. Of er andere IPA's zijn, Double IPA's, New West, wat voor IPA dan ook. Waar je denkt van, die moet Randy een keer reviewen. Let me know. Dat geldt ook voor andere bieren van Brouwerij het Uiltje bijvoorbeeld. Duimpje omhoog. Ja, very appreciated. Altijd leuk, daar word ik vrolijk van. En natuurlijk, als je nou nog geen abonnee mocht zijn, kom er gewoon gezellig bij. Ik bedoel, wat let je? Ik bedoel, ja, iedere keer nieuwe reviews, gezelligheid, lekker biertje erbij. Ik zeg toen, tot de volgende keer. Cheers.